Op kop geplaatst in deze rubriek, Boet 516. Een droom van een paard als we het hebben over het fokdoel, het ideaal wat betreft rasuitstraling. Dan staat hier het voorbeeld. Een hengst met een heel sprekend hoofd, met veel behang, hele fraaie halsvorm, sierlijke beleiding. Een hengst die in uitstekende conditie wordt gepresenteerd, die goed stapt met veel lichaamsgebruik. Deze hengst is op kop en geplaatst en wordt uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dan een hele mooie tweede positie voor Wieboud 511. Wieboud wordt elk jaar beter. Wieboud heeft veel statuur. Wieboud die draaft eigenlijk het beste van deze groep met een heel sterk achterbeengebruik. Een heel mooi voorbeengebruik, mooi in balans. Dus ook Wieboud zien we graag terug in de kampioenskeuring.